Nederlandse glastuinbouwsector die concurreert veel op prijs. En met dit project willen ze helpen om op andere manieren te concurreren. Bijvoorbeeld met nieuwe gewassen die we telen voor inhoudstoffen voor de cosmetische en farmaceutische industrie. Met het doel om de hele sector uiteindelijk die gewassen te kunnen laten telen. Daarnaast kijken we ook naar koffie en medicinale cannabis. Daar kijken we hoe we met de teeltomstandigheden zo goed mogelijke kwaliteit kunnen produceren. Wij ontwikkelen hier teeltprotocollen voor gewassen die nog niet in Nederlandse kassen geteeld worden. En wij beginnen dan vaak op basis van kennis die in buitenteelt ontwikkeld is. Mijn taak is dan om te verzinnen hoe je die in Nederland in de kas kunt telen. En ook op een manier dat later kwekers daarmee verder kunnen. Daarbij ga ik dan vaak ook al wat proberen. Dus ik probeer aan plantmateriaal te komen. Dat kan zaad zijn of dat kunnen stekken zijn. Gaandeweg leer je dan zo'n gewas beter kennen en maak je daar ook niet alleen een teeltprotocol van, maar ook een systeem. Ga ik in potten telen, ga ik omhoog of blijf ik laag? Wat voor voeding ga je gebruiken? Mijn rol binnen dit project is om het gewas zo goed mogelijk te verzorgen naar de ideeën van de klant en vooral ook naar het idee van mijn onderzoeker. Daarbij kijkend naar zoveel mogelijk vrucht te krijgen, naar het klimaat en we kijken vooral ook naar de voeding en het water geven. Voor mij is het juist belangrijk om in kaart te brengen de verschillende teelthandelingen die we doen, om dat door te zetten naar een eventuele teler, waarbij ik dan advies kan gaan geven van hoe gaan we telen en waar moet je op letten. Wat kan een plant? Hoe reageert vooral een plant binnen in de kassen? Dat maakt het werk heel erg leuk, waardoor je dus elke dag verschillen ziet en dit weer door kan spreken met je onderzoeker. Gewassen zijn we gaan telen in de kas, hebben we opgekweekt tot we een product hadden wat je kon gebruiken voor bijvoorbeeld in massageolie of koffiebonen of medicinale cannabis. En die producten worden vervolgens in een laboratorium op verschillende manieren op kwaliteit geanalyseerd. Het materiaal wat wij van de kassen krijgen wordt dan hier in Wageningen onderzocht op het laboratorium. En dan gaan we kijken wat zit er eigenlijk allemaal in. En wat voor effecten hebben die kweekcondities in de kassen nou eigenlijk op het eindplaatje van zo'n plant. Dus als we bijvoorbeeld bladmateriaal hebben gekregen, dan gaan we dat helemaal fijn malen met vloeibaar stikstof, verpoederen. En dat wordt dan heel erg homogeen gemaakt, noemen we dat. Dus het echt helemaal representatief sampletje wordt gemaakt. En daarvan nemen we dan een kleine hoeveelheid poeder af. En dat poeder gaan we dan extraheren met organisch oplosmiddel, zodat die stofjes daarin goed oplossen. En vervolgens kunnen we die stofjes dan doormeten met allerlei apparatuur. Omdat wij zo heel breedschalig kijken naar eigenlijk alle inhoudstoffen die we kunnen detecteren, kunnen wij een goed beeld krijgen van de behandelingen die in de kas plaatsvinden en wat dat effect heeft op de totale samenstelling van zo'n blad of vrucht of een besje. En die koppelen we dan weer terug aan de mensen in de kas om te kijken hoe ze die condities nog verder kunnen aanpassen om het product nog meer te verbeteren voor de klanten die hier geïnteresseerd in zijn. Van de diverse gewassen die we aan het telen zijn er al een aantal naar de telers toe om op een wat grotere schaal te gaan telen. En een aantal gewassen zijn we nog aan het onderzoeken of die goed genoeg zijn om ook opgeschaald te worden. We hopen met het onderzoek een bijdrage te kunnen leveren tot verbetering van producten voor de consument. Het zou mooi zijn als er over een paar jaar gewassen uit dit project in de sector zijn omarmd en in Nederland op een duurzame manier worden geproduceerd en gebruikt. Ik hoop dat de passie die ik heb voor de nieuwe gewassen, dat ik die over kan brengen naar de telers en dat dit een succesvol nummer gaat worden in de glastuinbouw. Ik hoop dat we in de toekomst één of meerdere van deze gewassen in Nederlandse kassen gaan telen voor een mooi en nieuw product.